Ja, dan heb ik gewoon een schildersloodje en hier heb ik een hotje in maken. En hoe vaak ben je nou te vinden? Dat is heel ongelijk. Soms is zowat elke sneeuw daarmee. Na het werk. Even een glaasje bier en dan hoor ik. Horen. Maar wat voor mannen kom je dan? Ja, mijn maten. Dus eigenlijk een beetje een subkeet van wat ouderen dit. Nou, zo kan je het wel stellen, ja. Ja. We zouden die jongen ook hebben een keetje, maar wij kunnen ook wel een keetje hebben. Het hier bij houtjes, hè. Verzamelen. Je komt wel wat zien. Nou, dat is aan het begin. Maar dit stel, die heb ik toen een keer van mijn been, die heb ik kort. Die heb ik opknappen laten, want ik denk die benen moeten later al reden. Maar dan hebben we nooit winter gehad. En toen passen ze net meer. Maar hier is eigenlijk een beetje maar beginnen. Oh ja, ik zit hier in Uitwegen, dan mogen we even niet spreken. Ja. En een broekje in voor die stokken? Ja. Welke broekje dan? Kun je die erbij pakken? Ja, zeker, die kan ik wel inpakken. Ja. Dan broek ik deze. En we moeten nog een kloosje maken, hè, officieel. Of dat er geen shakkie. Een reddingskloosje. Komt het Joze ijsgek binnen? Ja, dat weet ik niet. Misschien zit er in de één. Ik vind ijs prachtig. Natuurijs, dat draait de wapen. En al die gangen eromheen. Nou, dan ben je echt, dat is uniek. Ja, je wordt dan best een klomp ijs, hè. Nou, dan weet je even, hè. Ja, je gaat wel een centimeter in. Nou, hij doet het. Ja. Nou, een stukje rijden. Ja, ik krijg niet gezegd dat ik die barst nog wel krijg. Doe maar net op. Dik shot. Je bent dan een man die zei van, het gaat om. Nou, dat zou ik ook het net zeggen. We moeten maar allemaal een besluit maken. Nou, daar ben ik geen baas in. Dan gaan we even naar mijn tafel, nou. Wat doen we? Nou man, die schaar even om. We hebben lang en al lult. Adios.